Morgen Bart. Morgen Frans. Kan we van het goed weer een keer profiteren om boven op het dak te kijken? Dat is een fantastisch goed idee. Goed idee. Zo Bart, we zijn hier nu boven op het dak van het fort aangekomen en dat is toch redelijk groot. Ja, dat is in totaal 75 hectare is dit fort groot. Omgerekend is dat zo'n 150 voetbalvelden. En ja, wij zien hier eigenlijk nu nog maar een klein deeltje, maar wij zitten bovenop de heuvel van 60 meter groot, maar rondom het fort. Komt er nog een hele oppervlakte bij natuurlijk. En dan kom je dus aan 75 hectare in totaal. Dat is dus buiten de omwallingen wat we hier zien. Dus dat ganse terrein daar langs de andere kant van de gracht nog. Ja, dat is er allemaal bij geteld. En op die hele oppervlakte liggen er in totaal 17 bunkers verspreid. Die dan zowel het fort op de korte afstand als op de lange afstand moesten verdedigen. Met dan de hele omgeving erbij. En dat fort zelf, dat zijn dus de bunkersverdediging, maar de eigenlijke bedoeling was dat die grote koppel en die andere kazematten met kanonnen in de omgeving, dat we eigenlijk de vijand zouden beletten de kanalen over te steken. Ja, in de omgeving heb je hebt ten eerste de Maas, ja. Een heel belangrijke verkeersweg natuurlijk, met dan nog een aantal kanalen erbij, het Albertkanaal van Luik naar Antwerpen, de Zuid-Willemsvaart die ligt hier ook vlakbij. Dat zijn enkele waterwegen, maar je hebt dan natuurlijk ook belangrijke landwegen zoals de weg Maastricht richting Tongeren. Daar lagen hier in de directe omgeving ook drie belangrijke bruggen over het Albertkanaal. De brug van Dat Wezelt, Vroenhoven en Kannen. En ja, die moesten natuurlijk ook bewaakt worden, want het Albertkanaal dat was de voorste verdedigingslinie van België in 1940. En daarom dat het fort hier op deze plaats gebouwd is, om ook die omgeving te kunnen verdedigen. Ja, dat was dus de hoeksteen van de verdediging van Antwerpen tot hier. En dan langs de forten van Luik, compleet rond, zo langs de Maas tot en met de gordel rondnamen. Ja. Dat was dus eigenlijk de hoofdstelling van het Belgisch leger in 1940. Ja, ja. Dit is eigenlijk als het ware de sleutel tot het hele netwerk van de Belgische voorste verdediging. Dus als het fort zou vallen, dan zou eigenlijk het grootste deel van de Belgische verdediging in één stuk pad gelegd worden. De verdediging zelf hier, dus de mensen die hier soldaat, militiair waren, die behoorden tot het fort. Ja. Met hoeveel waren die ongeveer? In oorlogstijd bedroeg het totale garnizoen 1200 man. Natuurlijk in vredestijd zijn dat er minder. In vredestijd zat hier normaal 700 man in het fort. Met dan nog buiten het fort in Wonk, een dorp hier vlakbij, zat er dan nog zo'n 500 man die dan tot hier moesten komen in het geval van oorlog. U dat wel zeggen, hier onder ons voet, het is een complete kazerne. Ja, hier onder ons ligt een tunnelstelsel van ongeveer 5,5 kilometer. Met daar dan in de munitiemagazijnen de ondergrondse barakken, de ondergrondse kazerne, waar die manschappen dan tijdens een beleg konden verblijven. In die kazerne ligt er dan ook eigenlijk alles wat die manschappen nodig hebben om het tijdens zo'n beleg uit te kunnen houden. En je moet denken, normaal moesten ze hier 7 dagen kunnen standhouden. Dus daar liggen dan keukens, de infirmerie, maar ook doodgewone zaken als een kapper of een priester. Dat was hier allemaal aanwezig binnen in het fort. Een volledige woongemeenschap op zich gesteld. Eigenlijk een kleine stad op zich. Een kleine stad op zich gesteld, ja. Als ik dat daar achter mij en voor mij rond zo zie, daar moet hier dan toch redelijk wat beton aangevoerd zijn. Wel, beton aangevoerd, dat klopt niet helemaal, want we zitten hier in een merelberg van 60 meter hoog. En merel, dat wordt vandaag de dag nog altijd gebruikt om beton van te maken. En dat heeft men hier toen ook gedaan. In 1932 is de bouw begonnen, de ruwbouw. Dat werd gedaan door mijnwerkers. Die hebben de merel uitgegraven met de hand. Daarvan is dan cement gemaakt, die cement werd opnieuw aangevoerd en daarmee werd dan het beton van de bunkers en de gangen gegoten. En de ruwbouw was dan beëindigd in 1935. Dus 3 jaren constant gebouwd en alleen de ruwbouw gedaan? 3 jaar dag en nacht. 3 jaar dag en nacht. En nadat de ruwbouw natuurlijk af was, trokken ook de eerste militairen erin. En vanaf dan werd de inrichting van het fort vervolledigd en eigenlijk tot 10 mei 1940 werden hier nog constant aanpassingswerken gedaan.
Nu, dat Gelse, dat moet in een tijd dat toch ook een serieus prijskaart hebben gehad. Wel, ja, het is natuurlijk naar hedendaagse maatstaven lijkt het niet zoveel, maar de toenmalige kostprijs bedroeg 50 miljoen Belgische frank. En dat zorgt ervoor dat de bouw van het fort in der tijd en eigenlijk nog altijd een van de duurste militaire bouwwerken in België ooit geweest is. Een van de fabeltjes is dat het dak van het fort hier niet verdedigd werd. Daar klopt ergens iets niet met die geruchten. Hè. Er waren dus inderdaad afweermaatregelen genomen? Ja, het is zo dat er geen obstakels bovenop het fort stonden, maar om het fort toch wel tegen een aanval uit de lucht te kunnen verdedigen, waren er 4 luchtdoelmitrailleurs voorzien. Die waren geplaatst tussen de koepel 120 hier achter ons. Dus de koepel hinder? Ja. En waar we nu hier staan. Dus hier halfweg stonden 4 mitrailleurs. Ja, er stonden 4 maximitrailleurs in posities opgesteld richting de lucht. Dat is voor een oppervlakte van 75 hectare natuurlijk niet voldoende, maar er was toch zeker iets aanwezig. Maar dan door het Duitse verrassingseffect met de aanval door zweefvliegtuigen dan, waren die mannen volledig verrast. En het is dan zo zelfs dat een van die zweefvliegtuigen bovenop de mitrailleurstellingen is geland. Dus zweefvliegtuigen, dat was wel ondertussen na het verdrag van Versailles in Duitsland een soort nationale sport geworden. Hè? Dus de Duitsers waren niet vreemd met zweefvliegtuigen. Nee, allesbehalve, zelfs met de Olympische Spelen hadden zij binnen die discipline veel succes behaald. En het is inderdaad zo dat zweefvliegen in Duitsland een zeer populaire sport was, waar ze dan ook heel handig van gebruik gemaakt hebben tijdens de aanval zelf. Ik kan me dus heel goed voorstellen dat dat een totale verrassing was voor de bemanningen van die mitrailleurs. Ja, want de radar natuurlijk bestond ook niet. De Duitsers kwamen ook aangevlogen in de schemering. Ja. Natuurlijk, een zweefvliegtuig maakt geen lawaai. Dus van het een moment zijn ze er niet en dan het moment zitten ze eigenlijk al bovenop de manschappen hier in de loopgraven. Ja. Stel voor dat we nu eens tot aan de koepel gaan. Dat is en dat we die eens van korterbij gaan bekijken. Ja. Als je zo die koppel van kortbij ziet, dan begrijp je wel waarom dat fort eigenlijk als oninneembaar geschat werd en dat de Duitsers dat moesten met een truc innemen. Ja, je zegt het zelf, het fort had een heel sterke reputatie in de tijd. Dus het gold als oninneembaar, dat voor veel militaire specialisten had het fort een ijzersterke reputatie. En je hebt onder andere de koepel met dan de 2 kleinere koepels, koepel Noord, koepel Zuid. En de 4 kazematten die dan eigenlijk in alle richtingen konden schieten, vooral richting de bruggen over het Albertkanaal, die voor de Duitsers heel belangrijk waren. En de Duitsers beseften dan ook, zoals je zelf zegt, dat ze alleen met een truc het fort eigenlijk konden innemen. Want die bruggen moesten ze intact in handen krijgen. En ze beseffen op de normale manier, traditionele manier, een aanval over de grond, gaat dat nooit lukken. En dan komen ze dus bij die zweefvliegtuigen terecht. Ja, de truc was dus, we zetten daar onze zweefvliegtuigen neer. Maar met zweefvliegtuigen alleen schakelt je toch geen koepel of zo'n kazemat uit. Wel ja, daarom hebben ze dan ook nog in die zweefvliegtuigen een tweede wapen bij. En dat was de zogenaamde holle lading. Wel, het principe daarvan, van dat wapen, was al lang bekend. Maar werd nu pas door de Duitsers voor het eerst toegepast. Die zweefvliegtuigen landen dan hier bovenop het fort, maar ook bij de 3 bruggen. Dat waren dan 4 aanvalsgroepen in totaal. Zij waren dan onder andere gewapend met die holle ladingen. En de groep die hier het fort zelf aanviel, die moesten dan het geschut richting de bruggen uitschakelen. En dan eigenlijk hier stand houden tot dan de versterkingen over de hopelijk intacte bruggen tot hier konden kraken. Het was dus absoluut niet de bedoeling van dat fort in te nemen, maar gewoon weg, zo ver uitschakelen dat de andere landingstroepen en de Duitse Weermacht de vrij spel hadden te bruggen. Ja, want je moet ook denken, de bemanning van de zweefvliegtuigen die hier geland waren, ja, dat was maar een groep van zo'n 85 manschappen. Ja. Van die 11 zweefvliegtuigen die bij die groep hoorden, kwamen er in het begin dan nog maar 9 aan. En als je denkt dat hier in het fort een garnizoen van zo'n 1200 man zit, normaal gezien, ja, daar konden zij onmogelijk van winnen. Die verhoudingen, dat klopt niet. Ja, maar ook de bruggen zelf.
Die zijn toch ook niet zonder slag of stoot genomen? Nee, in tegenstelling tot wat veel mensen denken, is er zeer zwaar gevochten geweest. Van de drie bruggen is er eentje nog net voor de neus van de Duitsers opgeblazen. Dat was die van Cannes. De andere twee bruggen zijn intact van, in handen van de Duitsers gevallen, maar natuurlijk niet zonder slag of stoot. Bij die bruggen en ook hier rond het fort lag de 7e Belgische Infanteriedivisie. En die divisie is eigenlijk zo goed als vernietigd geweest op 2 dagen tijd, 10 en 11 mei. Bijvoorbeeld de eenheid van de 2e Grenadiers, die bij de brug van Cannes lag, die hebben op dus 1,5 dag tijd ongeveer 216 doden te verwerken gekregen. En die eenheden zijn dus zo goed als uiteengeslagen en ja, zo goed als vernietigd. Ja, dat is ook een misverstand in de geschiedenis, hè. Om nu nog eens op die holle ladingen terug te komen. Ja. Dat wapen was zo geheim, is me verteld, dat zelfs de militairen, de Belgische militairen, die hier in het fort krijgsgevangen genomen zijn, een speciaal behandeling hebben gekregen. Wel, dat is inderdaad zo. Die mannen werden, toen ze later in krijgsgevangenschap in Vallingbostel gevangen zaten, werden zij volledig afgezonderd van de rest van de Belgische krijgsgevangenen die daar zaten. En veel van die manschappen, tenzij ze op de een of andere manier via een truck eerder naar huis konden, hebben de meeste van die manschappen tot het einde van de oorlog gevangen gezeten. Omdat ze dus 2 geheime wapens te zien hadden gekregen, het zweefvliegtuig en de holle lading. Ja, we eens kijken wat dat effect van een holle lading was op het dorp, wat dat vandaag nog zichtbaar is. Ja, heel goed. Bart, die reling hier, die staat hier niet voor niks, hè? Zo 60 meter boven de Maas. Nee, we staan hier bovenop de doorgraving die gecreëerd werd toen eind jaren 20 het Albertkanaal werd gegraven van Luik naar Antwerpen. En we staan er dus zo'n 60 meter boven dat niveau. En ja, je ziet dus ook achter ons, dat is een hele doorgraving. En dat droeg er ook tot bij dat het fort zo sterk werd geacht. Ja, dus hier hebben we het kanaal, dat waren nog anti-tankgrachten. En de andere kant van het fort is dan langs de landzijde ook nog geen grachten. Ja, dus in de oostzijde richting Duitsland werd het fort beschermd door het Albertkanaal, de Zuid-Willemsvaart hier achter ons, de Maas en dan heb je een stukje Nederland, dan Duitsland. Heb je nog die muur met de doorgraving van 60 meter. En langs de andere zijde werd het fort ook beschermd met antitankkrachten, droge en natte antitankkrachten, prikkeldraadversperringen en antitankversperringen. En nu, tegenwoordig, heeft dat fort en de omgeving een totaal andere functie. Ja. Enerzijds toeristisch en ideaal gebied. Wel, het is zeker wel al heel aantrekkelijk voor, voor iemand die een dagje uit wil. Maastricht is hier heel dichtbij, dat ligt op een paar kilometer afstand. Maar ook Luik is eigenlijk nog altijd relatief dichtbij. Maar hier passeren ook verschillende wandelroutes, fietsroutes. En ja, je hebt dan het fort zelf ook natuurlijk. Het fort zelf dat op dit moment een heel dynamisch museum is. Wel, sinds de VZ2 Fort Ebenemal werd opgericht in 1986, zijn we van heel ver moeten komen. Daar werd het fort eigenlijk gebruikt als opslagplaats door het Belgisch leger voor afgedankt materiaal. Maar sindsdien zijn wij begonnen toch met het fort langzaamaan te restaureren, wat een werk van heel lange adem is. Zeker als je denkt dat we met vrijwilligers werken allemaal. Maar langzaamaan begint het fort toch weer in goede staat te komen. Zo is nog maar pas de koepel 120 gerestaureerd, de centrale lift is ook pas gerestaureerd. En sinds dit jaar zitten we ook nog met de kazemat Visie 1 die gerestaureerd is.
Dus het is constant is hier wel bedrijvigheid om het fort terug in goede staat te krijgen. Zoals ik het goed begrepen heb, ik kan hier vrijwilliger worden en ik kan hier een handje bij komen helpen om het fort te restaureren. Ja, dat is zeker mogelijk. Twee keer per jaar is er een werkdag in het fort. Dan komen vrijwilligers van eigenlijk, we hebben al Engelsen gehad, maar er komen Duitsers, België, Vlamingen en Walen, Nederlanders, want we zitten hier vlak aan Nederland, die komen allemaal naar hier dan. Dat zijn er meestal zo'n 40-tal en die komen dan hier een dag werken in het fort. Maar behalve die twee dagen zijn er natuurlijk ook nog vrijwilligers bezig om de boel terug in goede staat te krijgen. Ik ben. Kun je nog iets vertellen na onze wandeling over het hek, over de historische achtergrond, de historische waarde van het fort nu? Wel ja, het fort heeft dus een heel grote historische waarde. Je moet denken, het is de eerste succesvolle luchtlandingsoperatie met twee vliegtuigen geweest in de geschiedenis. En mede daardoor ook zijn wij als een van de weinige plaatsen in België opgenomen in de historische pool van Defensie. Dus dat is een adviesraad. Waar onder andere de Dodengang in de Westhoek bij zit, het Militair Museum in Brussel, met nog verschillende andere plaatsen. En wij krijgen dan ook steun nog altijd van Defensie om ons te helpen in de uitbouw en de restauratie van het fort. Dus het is nog altijd militair eigendom, maar wij krijgen het eigenlijk in bruikleen om te onderhouden en uit te bouwen. En veteranen zijn er waarschijnlijk niet veel meer, want we zijn ondertussen al decennia na de oorlog. Ja, het is ook al meer dan 70 jaar geleden ondertussen de aanval. En er zijn er nog, maar ja, natuurlijk, die zijn niet allemaal meer actief. Bij sommigen laat de gezondheid het niet toe. Maar er zijn er nog een paar die nog wel heel actief zijn binnen de organisatie en vaak op open deurdagen zie je dat er toch nog wel een veteraan of zo nog eens een kijkje komt nemen om te zien hoe het hier gaat. Wel, ik hoop dat we er nooit hier op onze volgende wandeling nog eens in het tegenkomen. Hè? Wel ja, veel kans misschien. Okay. Ja, want dit was vroeger de keuken van het fort. En die hebben we dan nu omgebouwd tot kantine. Ja, de kantine La Casemat was vrij remodig. Maar hier in Casemat Visay 1 zitten we terug in de stilte van het verleden. Ja. Dus hier hebben we dezelfde stilte als op het dak. Mm-hmm. Dus met dat dak wel opgevallen, dat is nog militair domein. Ja, dat is het hele fort trouwens, is nog volledig militair domein. En op het dak mag je normaal gezien vrij rondwandelen, maar het kan natuurlijk altijd gebeuren dat er oefeningen plaatsvinden. Dus daar moet je wel rekening mee houden. Rekening mee houden, eventueel contact opnemen. Eventueel contact opnemen, ja. En wat ook opviel, na de stilte van het dak, de rumoer van de Maasvallei. Ja, Maastricht ligt natuurlijk ook vlakbij en het hele rumoer van de stad, dat komt natuurlijk allemaal ook tot hier. Ja. Nu, het museum zelf, dus binnen in het fort. Na het betalen van de entree, is er een gedeelte vrij te bezoeken. Ja, het grote gangenstelsel natuurlijk is... is het niet veilig genoeg om in eentje rond te lopen, maar de onderaardse kazerne, eigenlijk het gelijkvloers, daar kan je wel vrij rondlopen zonder gids. Dus we hebben daar de kantine, maar dan ook nog andere ruimtes, zoals het hospitaal, dus de kapper, allemaal kamers die dus dagelijks leven in het fort uitbeelden. Maar aan de andere kant heb je dan ook nog permanente expositieruimtes, zoals een ruimte met de Duitse aanvalsplannen en hun uniformen, hun materiaal. De zweefvlieger staat er ook in de kazerne en noem maar op. Eigenlijk een overzicht van de volledige geschiedenis van de Duitse inval mei 40. Ja, dus een volledig overzicht. Ja. Wat wij nu ook willen doen, daar zijn we nu mee bezig, is ook een ruimte inrichten
die het grotere beeld laat zien. Dus niet alleen de aanval op het fort zelf, maar ook de hele slag hier aan het Albertkanaal en bij de bruggen. Dus dat we het grotere beeld ook eens gaan bekijken. En dat is allemaal in de planning voor in de toekomst dan? Ja, dat is voor de nabije toekomst. En buiten die vaste installatie, zou ik zeggen, buiten de kazerne, de gevechtscompartimenten, de kazematten, de toren, dat zijn allemaal aparte rondleidingen dan? Ja, omdat het fort veel te groot is om in één rondleiding te kunnen laten zien, hebben we dus de verschillende delen van het fort opgedeeld in aparte bezoeken. Voor de mensen die nog nooit in het fort zijn geweest, raden wij aan om eerst de standaard rondleiding te volgen. Dan krijg je het algemene verhaal van het fort. Dus eerst krijg je een briefing van een gids. Die gids neemt je dan mee in het gangenstelsel voor een wandeling. En bezoek dan plaatsen als deze hier, bijvoorbeeld de kazemat Vize 1. En krijg je eigenlijk het algemene beeld van het verhaal van het fort. Maar als je dat eenmaal hebt gedaan, kan je er ook voor kiezen om speciale rondleidingen te volgen. Dan breng je bijvoorbeeld een bezoek aan de koepels of aan andere gevechtsbunkers van het fort. Dus dat is ook nog apart mogelijk. Ja, een van die speciale bezoeken is de koppel 120, die in eigen goed gerestaureerd is als Vize 1. Ja, enkele van onze gidsen hebben zich daar in hun vrije tijd mee bezig gehouden om dus de koepel 120 onder andere, maar ook dan hier de Vize 1, ja, terug in zijn voormalige glorie terug te brengen. En ze zijn daar toch heel goed in geslaagd. Ja, de bezoektijden, de opbrengen van het fort? Voor mensen die dus informatie willen over een bezoek op het fort, dan kan je terecht op de website. Daar staan ondertussen ook al de data op van de open deur weekenden voor het komende jaar, 2013. En ze vinden daar alle mogelijke informatie. Ook mocht het niet lukken om in een open deur weekend langs te komen op het fort, kunnen ze nog altijd een reservatie maken voor op een ander moment. Maar dat kan allemaal via de website.